RTV NOF. Zomerradio. Het is net de eerste keer als je best, want in de tweede uitzending weer Rekkel. En wat is er toen gebeurd? Toen had ze een nummer spelen. En dat had nou wat impact op die leven. Nou ja, we hebben hier Veske omzet in het Fries. Mag ik dan bij jou? En uit de spontane actie resulteert dat het booming is op YouTube en Facebook. En dan denk ik van misschien maakt je er even wat meer mag gebeuren. En we hebben hem uitgebracht op single. Dat is mooi, maar je is ook een optreden bij Omroep Friesland gewoon. Dat weer ook een succes, neem ik aan. Nou ja, wist van het Ian komt vaak door. En Willem, die heb ik contact met gehad en Willem die razend enthousiast. En Willem zei, ik ken net vol roemte, maar hij zei die 4 minuten niet erbij, hij zei die bij VM. En we zijn erheen geweest en fantastisch, prachtig. Ja, want toen had het net alleen dingen, toen had het met Remco Hoitsma het optreden. En dit was de eerste keer dat ze toen een tekst oorzet had in het Fries? Ja, dit was de eerste keer. Het smaakt het wel nog meer, maar ja, het maakt me wel te leren. Hè. Het is net elk nummer leent me voor om zo vrij vertaald te worden. En het vertalen is in de regel aardig pittig, omdat een nummer heeft een bepaalde lading. En die lading, die maakt natuurlijk in zijn nummer blijven. Hallo. Ja. Nee, ik ga steeds kort. Ik denk er maar even een handtekening op. Dat ken. Ja, dat ken ik. Ja. Nee, hij stond hier, want ik ben er net bent. Oh, dat is ik ben doof, denk ik, ben ik net. Nee, ik haal even nee, shit, wat regelen. Die maat vandaag, ik net hier is, jongen. Ja, mooi. Daar was hem, hè? Ja, nou, ergens op een mooie plak natuurlijk. Voordat we die hol heen. Oh ja, nee, dat is correct zeggen. Nee, ik denk op een mooi plakje. Die gaat er als de klemmer aan. Hij is te krijgen. Maar je no-belly naar de studio. Ja. Ja. Kijk eens even naar. Hey, dat is geweldig. Wat een actie. Super, helemaal te gek. Nee, maar toen zei het inderdaad de eerste keer en het smaakt het wel nog meer. Is het dreig om een tekst oor te zetten? Nou ja, we hebben krijg zo een tekst heeft een lading. En de master als vertaald, master heel dichtbij blijven. En dan moet er in ieder geval dezelfde lading houden of de lading nog een beetje heftiger maatje kennen. En dat ik nou maar dit nummer. Ik ben heel veel meesten die reageren, maar vandaag goed in Nederlands vond ik hem al mooi en heftig. Maar ja, omdat het in jouw een memetaal is, rekken dat je nog een keer extra is hoor. Ja, ik zou zeggen, mooi dat er een nieuwe single uitgekomen is. En laten we met jou jaren hoe dat worden is. En bedankt voor dit interview. Nou ja, graag die. En ik vind het machtig mooi dat Jim zo'n mooie groen hebben hier om u hier komen te leven. Als de mooie tijd komt en ik ben vereerlijk, mag ik dan bij die. Als de liefde komt en ik ben er wist van, mag ik dan bij die. Mag ik dan bij die wezen. Ik ken in de Oosterplaats. Binnen, op het terras of op de zolderkamer. Zomerradio straalt uit je radio.